Nou, goeie. Ja, goeie. Wat ben je aan het doen? Wij maken de kantines kennen. Oh, Ja, ja, het hartjes van het dik, hè? ja? Ja. Ja, Doe je hem dat elke week? ja. Alle weken is Mendy's. Hetzelfde. Ja. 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 Wat- Nee, niet mooi, een vers ploegje, dat is 4 man, bakje koffie, even wat op werk. Ja. Er zitten geen dames bij, dit clubje. Nee, die had dus het spullen in mijn oors, je woonde misschien net bij. Ja, ze zonden wel graag wollen, hè, maar... Dat was de ballotagecommissie dan. ja. Nee. Ja. Nee, maar de mannen redden zich wel met het skinwatch. Ja, ja. Ja. Dat is altijd te veel, dus. We poetsen en we hebben helemaal niet meer wat aan je. Het zal net altijd geen zet mat, maar het is wel skin. En, We krijgen nooit klachten. nee, en het belangrijkste is natuurlijk de wc's. Je bent wel echt een clubmansjes. Ja, Jan is hier een voorzitter geweest en die dat weer de burgemeester van het team. Hè? Dus dat die, Ja? ja, dat is heel bekend voor jullie. Hè? Nou, Mooi beste ja. neemt, maar Jan heeft een heel soort besturen zitten, tenier, maar voetbal ik en dus hij is een vast supporter. Dan maken ze al de boekjes nog kleren. Ja, voor ik de ben- Rotterdam ja, is ik als ben- nice, dus, maar Zo, als niks meer kerst, dan wist de eerderlid maken. Dus doe best al lang, heerlijk. ja, maar ik ben, ja. Maar je bent wel actief in het dorp. Ja, het wordt al minder natuurlijk, want je wordt wat ouder. Hè? Maar mij was het hele dat ik van alle dingen heen dorp. Ja. Van voorzitter tot... Ja, nou ja, ik zou zeggen wat net. Ik ben Plaatselijk belang, ja, plaatselijk belang, Voetbal, ben ik eerder lid toneel, van. En voetbal, toneel. ik ben de oprichter van carnaval. Maar ik ren net zo bot met mij in de Polonaise. Ja, dat is. Nee. Dat was het lacht net meer uit. Nee, alhoewel, nee. Nee, het is, dat wordt al wat minder. Hè. Ja. En er is geen ijs, maar het is dus de ijsclub, ben ik dan ik nog. Als het mag de maatje in hand. Ja, hak ik met het meisje in de hand en al in al vrij lang. En dan ga je hier dat net, want ik ben van het café en dan, als kastelein bent, dan had je net een tijd. En dan is het, maar toen ik daarmee stap ben, ja, toen konden ze me wel vinden. Ja. Het is wel een leuk dorp om te wijnen, maar alcohol, hè? Dus dat is heel belangrijk. Ja. Maar je wint import? Ja, maar ja, ik ben hier al vanaf jaar 80 jaar, maar zo Jan is hier opgegroeid en ik ben hier ingekomen en nou, het bevalt goed, dus waarom zou je wat verhoord? Protte werk mee gaan, ja, maar wat van de meidje, maar. Daarom zat het er ook zo meer uit, hè? Ja. Nou, ik zou zeggen nog een noffelijke dag, heren. Ja, het zal wel lukken.